Laatste schooldag Merselo. Zonnebloem zoekt verjonging. Het is vandaag 28 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Vanaf vandaag is de zomervakantie voor de basisscholen begonnen. In Merselo vierden ze hun laatste schooldag wel op een heel speciale manier. De schooldag was namelijk niet georganiseerd door leraren, maar door 4 VWO 5 leerlingen die voor een opdracht voor het vak MNO een bepaalde activiteit moesten organiseren. En zij kozen ervoor om een laatste schooldag voor de basisschool in Merselo te bedenken. Nou, we hebben dus een sportdag georganiseerd voor de basisschool De Lier. En het is een thema van de koningsspelen, omdat er was toch wel een troonswisseling dit jaar, bijzonder voor de kinderen. Dus ja, we hebben allemaal spellen bedacht in het thema van de koning en de koningin. Om de dag te organiseren moesten de 4 meiden samen aan de slag gaan met een plan. En ze merkten al snel dat er bij de organisatie van een dergelijke activiteit behoorlijk wat komt kijken. Ja, eerst natuurlijk wat worden de groepjes, het budget van de school, wat komt er meer, de schema's maken voor vandaag, de spelletjes bedenken, ja, van alles. Echt een heel geregeld. Binnen een organisatie is natuurlijk de samenwerking van groot belang. Over het algemeen ging dat tussen de 4 leerlingen goed. Ja, soms was er wel onenigheid, maar ja, dat hou je altijd in een groepje. Maar het was wel gezellig, want wij kunnen met z'n 4 wel gewoon heel goed samenwerken. En ja, het was wel heel leuk. De kinderen waren donderdag druk in de weer met de spellen die voor hun waren georganiseerd. Er waren veel diverse wedstrijdjes te doen, verspreid over het veld bij de molen. Twister, Jenga en nog een ballonspel. Dan moet je zo ballon, ga je met een touwtje en een ballon aan je knopen en dan moet je een tegenstander proberen zijn ballon kapot te maken. Voor iedereen was het de laatste schooldag. Maar voor de leerlingen van groep 8 was het natuurlijk extra bijzonder. Voor hen is het echt de allerlaatste schooldag op de basisschool geweest. Danielle zit ook in groep 8 en gaat met gemengde gevoelens naar de middelbare school. Ik vind het wel op zich wel leuk, alleen het is ook wel zo van jammer dat je dan niet meer op de basisschool zit. Wat ga je missen aan de basisschool? Ik denk toch dat er meerdere groepen bij elkaar zitten en dezelfde juf de hele tijd. Ook al waren de spellen heel erg leuk, het belangrijkste natuurlijk aan een laatste schooldag is dat het dus de dag daarna vakantie is. Maar wat gaan de kinderen dan doen? Misschien na de juf, want de juf had ons uitgenodigd om cake te eten, want ze was jarig dan morgen, dus dan mochten we komen. Dan gaan we naar Frankrijk en als het goed is daar een zee. En we hebben een nieuwe caravan en ik heb ook nog een strandbal gewonnen en die ga ik dan gebruiken. De sportdag was en voor de kinderen en voor de leerlingen van VWO 5 een geslaagd evenement. Marijn Poels is 4 juli te gast bij Mart Smeets. Tijdens de laatste avondetappe in het Franse Montpellier ontvangt de presentator Marijn Poels om te praten over zijn documentaire Retour. Deze documentaire gaat over de comeback van wielrenner Wout Poels uit Blitterswijk. Documentairemaker Marijn heeft Wout een half jaar lang gevolgd in zijn revalidatieproces na zijn zware val in de Tour de France van 2012. De uitzending van de late avondetappe begint om 10:15 en is te zien op Nederland 2. De Zonnebloem Regio Venray zoekt nieuwe, jongere leden. Daarom is de vereniging een nieuw project gestart. Gistermiddag werd een startschot gegeven met een wandeling door het centrum van Venray. De Zonnebloem is er voor mensen die door ziekte, handicap of een oudere leeftijd beperkingen hebben. En nu zijn dat voornamelijk mensen boven de 75. Maar de vereniging denkt dat er ook vraag is naar activiteiten vanuit een jongere doelgroep. Voornamelijk voor mensen tussen de 40 en 65 jaar. Nou, we hebben nu zelf enkele gasten en deelnemers uit die leeftijdsgroep. Daar hebben we een paar bijeenkomsten mee gehad en die zeggen van nou, het is prima als jullie dat doen. En wij hebben voor de hele regio Venray, dus de hele gemeente Venray, hebben wij nu zo'n 20 gasten in die leeftijd. En wij denken dat er veel meer mensen zijn met fysieke handicap die wel bepaalde activiteiten van ons mee willen maken. De
De activiteiten die nu georganiseerd worden zijn vaak aangepast op de leeftijd. Zo wordt er gewandeld, geschaakt of een boottocht gemaakt. Misschien iets wat oudbollig voor mensen uit de leeftijd tussen 40 en 65. Iets waar de Zonnebloem ook over nadenkt. Ja, nou, dat is ook een van de redenen waarom we gezegd hebben, we gaan met die groep zelf activiteiten uitproberen en bedenken. Daar hebben we al een lijst van gemaakt. En dat is deels zijn dat nieuwe activiteiten, dus die we niet zo goed kennen bij de Zonnebloem. En voor een deel zijn het ook wel gelijksoortige activiteiten, maar de sfeer is natuurlijk anders als je die met een groep 40-65-jarigen houdt of met een groep 80 tot 90-jarigen bijspreken. Dat is nou eenmaal zo. Dus vandaar ook dat we deels nieuwe en deels bestaande activiteiten hebben, maar wel voor die groep. Er wordt daarnaast ook nog gezocht naar jongere vrijwilligers. Het project van verjonging zal in de aankomende 2 jaar meer vorm krijgen. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een nieuwe uitzending van Venray van Toen. En wij gaan nu even een zomerstop in. En dat houdt in, vanaf volgende week is er alleen op dinsdagavond een journaal. En vanaf maandag 26 augustus zijn wij er weer dagelijks. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er lange perioden met regen. Morgen overdag is het wisselend bewolkt met een aantal buien. Het is wederom koel weer. Het wordt maximaal ongeveer 18 graden. Zondag wordt het iets droger en warmer met een maximumtemperatuur van 21 graden. Waarschijnlijk wordt het in de loop van volgende week warmer. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende week.